dat niet stevig, sorry? Is dit van de wc? Ja, jou. Ah, tot met. Ja, we gaan nu nog in en gaat rustig doen. En dan gaan we nog 2 keer richtig gas geven. Glenn, heb je nog zin in een feestje? Erover! Dan komt het goed, dat zit nu eenmaal in het bloed. Dus als weer komt, dan komt hij echt helemaal op de robot. Schud het in, 400 raken, wat 400 raken. Vandaag, schud het in, 400 raken, 400 raken. Vandaag. Dat ik drink, dat vult een week wie eigen schenkt. Wie dat vult, wie dat smaakt, is niet de schillen over. Schudden zin, 400 raken, 400 raken. Vandaag, schudden zin, 400 raken, 400 raken. Vandaag. Vandaag, schud het in, 400 raken, 400 raken. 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 Vandaag, schud het in. Zo, Glenn. Hoe gaan we even gas geven? Goed.